Goedendag, beste kijker. Welkom in deze reeks rond islam. Wij zijn dieper aan het graven in een merkwaardig boek. Wat is islam? De betekenis om moslim te zijn. En we doen dat in gezelschap van Emilio Platti. Emilio, welkom. Dag. Je hebt de vorige keer duidelijk gemaakt dat de periode die Ahmed Shahab beschrijft een grote periode is waar de islam eigenlijk in het begin nog een beetje aan de zijkant staat, omdat de invloed van de filosofie, van de wetenschap en van de literatuur en de muziek, dat heeft een grote plaats in de samenleving. En Shahab zegt in zijn boek, de wijsbegeerte, de rationaliteit, de filosofie is de grote toegang tot God. Dat lijkt in onze westerse gelovige oren vreemd. Wij zouden zeggen, het is het geloof dat ons toegang heeft. En hij zegt, het is de filosofie. Hoe leg je dat uit? Ja, dus ik begin al voor die periode. Heb je het Aristoteles, beïnvloeding en de logica van Aristoteles en de rationaliteit van Aristoteles. Die wordt in de eeuwen 800 tot 1050 wordt deze filosofie duidelijk en die staat eigenlijk centraal in de opbouw van deze islamitische maatschappij. Het zuiver godsdienstige, zoals wij dat noemen, het leven van Mohammed, de Koran en de rituelen, die zijn er natuurlijk, hè, want de kalif is aanwezig, is het hoofd van de hele islamitische gemeenschap. Maar in feite, en dat heeft Shahab Ahmed zeer duidelijk gezien, worden de drie grote filosofische stromingen eigenlijk fundament van de maatschappij in die periode. Die gaat van het Ottomaanse Rijk tot het Indische Rijk, van de Golf van Bengalen en dan het Perzische Rijk met de grote culturele talen. Het Perzisch daartussen. Je hebt Avicenna, Ibn Sina natuurlijk met wajib al-wujud, de fundering van het bestaan van God, die aangeduid wordt in het Avicennisme. En dan heb je een meer neoplatoonse strekking van Suhrawardi met verwijs naar het licht van God. En dan het monisme, dat het fundament is van het soefisme eigenlijk bij Ibn Arabi. Die drie filosofieën die bestaan, die zijn het fundament van een wereld. En op verschillende wijze beleven de moslims deze aanwezigheid van God. En daarom kan hij in zijn boek ook zeggen, er is het religieuze, de Koran, het leven van Mohammed, zijn eigenlijk een verwijzing naar iets fundamenteler. En hij noemt dat de pre-tekst. Ja. Namelijk God zelf. En die filosofische aanwezigheid van God, die speelt een zeer voorname rol in het geheel. Zou je zeggen, dat is die filosofische strekkingen creëren een natuurlijk klimaat in de samenleving, waarbinnen de godsdienst dan zijn bedding vindt en zich ook logischerwijze kan uitdrukken. Ja, en eigenlijk is de teksten van het godsdienstige, de Koran en de traditie van de profeten, hadith, die zijn eigenlijk een verwijzing naar iets diepers. Maar heeft de moslim, als hij toegang heeft rechtstreeks tot God, de onzichtbare, de invisible, zegt hij, als de moslim daar rechtstreeks toegang toe heeft via de filosofie of via het soefisme, of heeft hij dan nog de teksten nodig? Dit is een rationalistische manier van de zaken voor te stellen. Okay. Het beleven van het godsdienstige in zijn rituelen, maar ook alles wat meer is in het soefisme, want ze hebben allerlei rituele uitdrukkingen.
en feesten en volksdevoties die dat mede uitdrukken. Maar ik denk dat uw approach daar rationalistisch is. En deze existentiële breedte van de volksbeleving en van het godsdienstig zijn en moslim zijn, dat dat eigenlijk veel rijker is dan gewoon naar de teksten kijken. Oké, je zegt dus de toegang die de mens heeft tot God, hij noemt dat de pre-tekst, een voortekst. Ja. Het is eigenlijk een hele mooie uitdrukking om te zeggen, daar komt de mens, daar vindt de mens een fundament van zijn gelovig zijn en van zijn bestaan. Hij noemt dat trouwens met de Engelse term philosophical Sufi amalgam. Ja. Amalgaam, denk ik dat het ook in het Nederlands kan gezegd worden. En in die zin, je hebt daar 3 verschillende filosofische strekkingen die verschillend zijn, maar die alle samen eigenlijk het fundament vormen van die maatschappij. Naast de rationaliteit heb je het soefisme. Ja. Hoe zou je dan het soefisme karakteriseren? Het soefisme heeft eigen rituele uitdrukkingen waarin, en Rumi zegt dat ergens, de draaiende derwischen. En dat vind je in de eenvoudige zikr. Ik heb dat allemaal meegemaakt, maar veel minder ritueel rijk als de derwischen het doen. Het is bijna folkloristisch voor de toeristen. Maar als het beleefd wordt, dan gaat men daarin op. En in zekere zin gaat men op in een zekere aanwezigheid van God die uitgedrukt wordt in die filosofie. Ergens las ik, soefisme heeft iets meer de klemtoon op de liefdevolle uitdrukking. Ja, en je hebt het graf van Ibn al-Farid in Caïro. Dat is de sultan al-Ashikin, de sultan, de voorganger van de liefhebbende mens. Ja. In de liefde vindt de mens eigenlijk ook toegang tot het goddelijke. Ja. Dat wordt daar zeer duidelijk in. Ik dank u wel, Emilio. Je hebt Rumi aangehaald als een belangrijke dichter uit de Perzische tijd. We gaan er de volgende keer mee starten, omdat je een heel merkwaardig gedicht hebt meegebracht van Rumi. En het is wel belangrijk dat we daar een keer bij stilstaan. Ik dank u wel. Beste kijker, dank u voor uw belangstelling. Tot de volgende keer.